is wat is te doen met deze week. Spannende momenten voor een zittende luchtballon. Pleinfeest in Ruiver. En Zwamperpodium in Zwamen. Dit is wat is te doen. We beginnen in Ruiver, want afgelopen dinsdag kwam de wal heel erg leeg een luchtballon overvliegen en dat zorgde voor veel bekieks. Afgelopen zondag wordt er in Ruiver een pleinfeest. Veel artiesten hebben ze geboekt, maar helaas wordt het weer niet helemaal net. Alle Zeiten überlebt und über unsere Liebe wacht. Seit Jahren schon lebe ich mit dir und ich danke Gott dafür, dass mir dich gegeben hat. Als Erinnerung an unser Leben möchte ich dir heute etwas geben, ein Geschenk für alle Ewigkeit. Ein Stern, der deinen Namen trägt, hoch am Himmel zählt, den schenk ich dir heute Nacht. Einen Stern, der deinen Namen trägt. Afgelopen zaterdag wordt in Zwamen de 7e editie van het Zwamperpodium. Hier streden 4 bands om Zwamper 2011 te mogen openen en de winnaar wordt Newborn Attitude. Come back, who's more, come with the